Hallo allemaal, daar zijn we weer bij vlog nummer 11. Echt super leuk dat jullie weer kijken. En ik wil graag iedereen bedanken voor de eerste 3000 abonnees. Dat had ik echt totaal niet verwacht dat het zo snel zou gaan. Echt super leuk. Volgens mij inmiddels, als ik dit uitzend, zullen we al wel meer zitten. Het is echt leuk om te zien dat het zo aanslaat. En dat jullie ook interesse hebben. Ik heb veel vragen gehad over hoe zit het eigenlijk in de dienstauto, hoe werkt dat allemaal. En ook wel wat vragen over rangen of standen. Dus dat wil ik eigenlijk nu even in deze vlog gaan behandelen. Ik wil eerst even meenemen in de dienstauto, een kleine uitleg geven. En dan straks even wat over de rangen en standen. En dan maak ik jullie weer wat wijzer. Gaan we eerst naar de dienstauto's. Nou, als je ziet, er zit een bus, een Volkswagen Transporter. Die gebruiken we eigenlijk vooral voor het vervoer van de bikers. En die wordt ook wel wat ingezet voor de toezicht. En daarnaast hebben we nog een Golf variant, dus dacht ik dat... En die is ook beperkt uitgerust, alleen met zwaailicht en sirene en wat stop- en voorborden, stop- voor- en achterborden. Maar verder niet met toebehoren. En die wordt veel door de wijkagenten gebruikt om bijvoorbeeld de wijk in te gaan en een afspraken. En dit zijn de Tourans. Die gebruiken we dan inderdaad echt voor de nood op de incidentafhandelingen. Het zijn dus volledig uitgerust vesten. Zijn dan de voorzijde bepanserd. Nou, stopborden zitten erin, volledig uitgerust navigatiesysteem. En een computer waar we alle meldingen en informatie op kunnen zien. Nou, de Touran is eigenlijk uitgerust net zoals een standaard Touran. Dus qua snelheid en motorische inhoud is het precies hetzelfde. Volledig is hij dan eigenlijk ingebouwd met een hoop communicatie en extra apparatuur. Zoals zwaailichten, blauwe sirene en we hebben nog een panel waar we meldingen binnen krijgen en de kaart kunnen lezen. We hebben nog een mobilifoon erin. We gaan even aan iemand laten zien. Nou, het ziet er ongeveer een beetje uit. Hij is uitgerust met twee schermpjes, een boven- en een benedenscherm. Die kunnen nog een en ander instellen, zo uitleggen. Boven is in ieder geval nu het navigatiesysteem. Je kunt nog eventueel zoeken inderdaad, zoals je dat eigenlijk ook thuis misschien wel gewend bent in het navigatiesysteem. Hier staan incidenten in, die staat nu leeg. Hier komt bijvoorbeeld staan waar er iets is, wat de prioriteit is en het adres en de locatie. Nou, dit is nog, dan kunnen we straks in de toekomst kunnen we onze collega's om een kaartje zien rijden waar iedereen is. En uiteraard de opties. Nou, hier beneden hebben we ook nog een systeem. Dat kan eventueel hetzelfde scherm zijn als boven. Dus zo kun je met z'n tweeën de taken verdelen. Als er bijvoorbeeld een spoedmelding is, kan de collega boven het navigatie lezen. En hier beneden kan de collega de melding misschien inlezen om ook bevragingen te doen. Kentekens en andere zaken. En dan krijg je dat gelijk eruit. Daaronder hebben we de mop. Daarmee kunnen we alle kanalen uitluisteren. Deze staat meestal op een bijkanaal, zodat we onderling met andere auto's kunnen praten. Als er een info bij komt. Nou, in ieder geval kunnen we ook schakelen, eventueel extra kanalen bij de achtervolging of iets dergelijks. Nou, daaronder hebben we dan nog, onder de mop, hebben we eigenlijk de bediening voor alle lichten en dergelijke en zo. Dit is het zwaailicht sirene met toetsenbellen. En dit kunnen we alleen het blauwe zwaailicht aandoen. Dat gebruiken we meer alleen als we een attentie willen of het in de nachtelijke uren, om niet tegelijk overheen te maken. De zijkant nog spotjes aanzetten. En de frontspotjes. En rechts hebben we dat ook nog. Een groen licht. Zoals jullie kunnen zien. Nu gaat hier wel een groen licht op het dak branden. Daarmee kunnen we aangeven dat we het eerste voertuig zijn, het commandovoertuig. Dus dan weten andere collega's die te plaats komen dat dat die eenheid die te plaats is, dat het aanspreekpunt is. Hiermee kunnen we nog ons groot licht aanzetten tijdens de spoedrit die dan blijft knipperen. Hier is het oranje verlichting op het dak. Nou, die gebruiken we bij ongevallen en dergelijke en zo om de afzet te doen. Het volgende stopteken aan de achterzijde. En de stopteken aan de voorzijde. We hebben uitleg over de schermen en de bediening gehad. We hebben ook nog een extra megafoon. Die zit ingebouwd in het voorne grill. Want dan kunnen we dus mensen vanaf in de auto naar buiten aanroepen. Moet je denken aan de uitpraatprocedure. Of als we toch even scooterrijden willen aanroepen om te stoppen. Dan kunnen we dat daar extra mee roepen. We hebben nog een extra spreeksleutel voor de mop,
De mop die zit onderop, daar kunnen we mee praten. En omdat de auto's ook uitgerust zijn dat je in je eentje kunt rijden, zit hier nog een bediening aan het stuur. Dan kunnen we ook daarop drukken en dan heb je een microfoontje die dan zorgt dat je de communicatie kunt doen. Nou, voor de rest liggen er nog wat extra Mac lights in de binnenkant. En dat is het denk ik wel eventjes voor de auto. Nou, achterin is eigenlijk net zo hetzelfde als bij een normale auto. Niet heel bijzonder, ja, nu ligt er even een jas en een pet. In ieder geval wel met een hoes ter bescherming. En dan kunnen we makkelijk schoonmaken eventueel van kots, bloed en ook nog wel eens wat urine, zullen we zeggen. Nou, achterin hebben we nog een kist, dat maakt de dienstauto eigenlijk anders dan de andere dienstauto. Daarom noemen we deze ook volledig uitgerust. Hier liggen alle attributen die we nodig kunnen hebben voor incidenten en meldingen die we hebben. Dat ligt bijvoorbeeld in sommige auto's niet allemaal. Maar even een rondje maken. Nou, te beginnen hebben we altijd 5 pionnen bij ons. Die kunnen we gebruiken voor de afzetting. Een dekentje voor als het iemand onderkoeld is of het even moeten toedekken. Er liggen wat reddingsvesten in. Hier liggen wat attributen om oftewel een schep en dan wel een bezem te maken. De AED zit erin met attributen. Onderin hebben we onze veiligheidsvesten. Die zullen ze ook even laten zien. Ik kan hem even eruit halen. En daaronder ligt ook nog een ladder, waardoor die kunnen we kort snel gebruiken en inzetten bij als we echt snel naar binnen moeten of even moeten klimmen. Nou, als je de lade opent, zit hij vooral vol met heel veel hulp, toebehoren, wat handschoentjes, wat mapjes voor inbraken, wat pleisters en dat soort zaken, pocketmesvezel, extra reanimatie, het welbekende traumabiertje dat we bij ongevallen en andere zaken weg kunnen geven. Wat stokjes die we gebruiken bij een PD, dat we looproutes kunnen aangeven, een DNA-kit om gelijk DNA af te nemen als dat nodig is. Wat veiligheidsbrillen, nog een extra blusdeken, schoonmaakdoekjes en een koker voor naald of andere zaken die we eventueel aantreffen. En dan wat krijt en houder die we gebruiken als we bijvoorbeeld een verkeersongeval willen afzetten of een PD moeten markeren. Nou, tevens ook nog wat bruine zakken die we nemen voor inbeslagname en dat soort zaken. Nou, de onderste la liggen nog wat extra helmen als we ergens bij een groot incident moeten zijn dat verplicht is. Nou, afzetlint. Een koord die we gebruiken bij drenkelingen, die kunnen we erin gooien. Veiligheidsvestjes. Nou, nog wat fire masks. Hier is we. Oh nee, stof en blik. Koevoet, als we even snel naar binnen moeten gaan. Er liggen hieronder nog wat flares, moet ik even die kan pakken. Dan hebben we wat flares liggen, die kunnen we gebruiken als we bijvoorbeeld in het donker bij een incident zijn of bij een verkeerscontrole. Om extra attentie te geven. En je kunt nog meerdere standen instellen. Ik ga ongeveer een paar uur mee, daarna zijn ze gauw op. Als het goed is laden ze wel op in de auto, dus dat scheelt. Nou, het welbekende zwarte vest zoals we dat noemen. Dat is een extra vest dat we normaal overdoen op ons vest dat we al aan hebben. Het zit in van die extra tassen. Oh, die gaan nou niet open. Die open, die gooi je om je nek en je hoeft alleen maar die twee banden aan te trekken en dan is die om. Dat kan heel snel, binnen een paar seconden. En die doen we dus vaak inzetten bij als we melden van een overval krijgen of dat er vuurwapenmeldingen zijn. Of dat er kenbare of duidelijke signalen zijn van een gevaarlijke situatie. Nou, bijvoorbeeld de plek van de bijrijder, die heeft ook nog een extra toetsenbordje, zoals je kunt zien. Daarmee kan hij die tweede scherm bedienen om dingen na te vragen. En ook kentekens erin te zetten en persoontjes te kijken of ze gesignaleerd staan of misschien een melding wat meer info te belezen.